Ik ben gevraagd door de gemeente Drachten en door Taak voor het project Bestemming Drachten om te kijken naar Drachten als bestemming. Maar ik ben natuurlijk een beetje een buitenstaander en ik dacht van ja, wat kan ik nou als buitenstaander toevoegen aan Drachten? Toen dacht ik, als ik nou op een huis op een paal ga zitten en me nog meer afzonder, misschien kan ik dan juist wat toevoegen door die afstand. En ook door me helemaal afhankelijk te maken. Dus ik heb mensen, ik zit hier in een huisje op een paal van 7 meter hoog. En ik vraag de drachters om mij verhalen te brengen over bijzondere projecten. Maar ik ben ook helemaal afhankelijk van eten en materialen wat ze mij geven. Ik heb een chemisch toilet staan. Ik heb genoeg water gekregen. En tot nu toe gaat het nog goed. Ja, ik heb dus in totaal blijf ik een week hier zitten. Dus ik zit hier tot zaterdag 3 uur kom ik naar beneden. En dan zondag komt het huisje naar beneden. Hey, tot ziens hè. Dankjewel. Hoi.